Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Goedemiddag, dames en heren. Welkom bij Cultuur TV. Cultuur TV is vandaag op de zaterdagmarkt in Rotterdam, bij de Blaak. Zoals u kunt zien, de bibliotheek op de achtergrond. Het is 31 graden en vandaag nemen wij u weer mee in verhalen van de Rotterdammers. Spannende verhalen, trieste verhalen, vreugdevolle verhalen, verhalen die gehoord moeten worden. Dus als u meegaat, dan gaan we op pad. Goedemiddag, we zijn op de Blaakmarkt in Rotterdam en ik sta hierbij, mag ik je naam vragen? Uniek. Uniek, goedemiddag Uniek, hoe gaat het met je? We doen ons best en God de rest. Oké dan, ik hoor dat je je vermaakt, dat je onderweg bent naar... Foodtruck Festival ergens in Rotterdam, Museumplein of zo. Museumplein waarschijnlijk, bij het Museum Boijmans. Oké. Hey, en wat brengt jou in Rotterdam dan? Nou dat, en ik heb met een paar dames afgesproken en die wachten zo meteen om 3 uur op me. 2 haltes verder en dan gaan we met z'n allen gezellig daar naartoe. Dus we skippen Kwaku even vandaag. Oké, en dat moet kunnen toch? Eén keertje? Eén keer. Maar, en is er iets wat je beleeft, wat je zou willen delen met ons? Delen. Het leven is kort. Geniet van het leven, want het leven duurt maar even. Ja, Su. 4 weken. Ik heb genoten. Ik heb heel veel verhalen gehoord over Suriname. Waarvan mijn vader vraagt van, wanneer kom je? Ik zeg, pa, de eerste 20 jaar niet. Want je hoort zoveel verhalen. Maar ik heb het nu zelf ondervonden. En het is hoe je het zelf ook aan de mensen kan vertellen. Ik heb ook filmpjes gemaakt van een supermarkt Vincent. Mensen zeggen alles is duur. Ik heb met dingen lopen sjouwen waarvan ik dacht van wauw, had ik niet gehoeven. Want de spullen zijn allemaal in de winkel en ik reken nooit om. Ik heb nu omgerekend en met mijn boodschappen, alles kost misschien 35 cent duurder. Kijk, als je je geld meeneemt kan je het beter daar kopen. Dat is mijn advies. Blijf je langer, kan je posten. Maar als je optelt, posten, ophalen, ben je bijna 500-600 euro kwijt. Neem die 600 mee. De koers is 1 op 47. Je wisselt en je kan je boodschap halen. Dat is mijn mening. Ik heb ook gezegd, ik speel geen bikiting, want ik heb het ook niet. Maar mijn cappuccino en mijn zoetjes waren daar in de winkel. Maar ik heb het in mijn koffer meegenomen. Dat vond ik zonde. Dus, ja. Wel vooruitziende blik, toch? Zeker. Weet je, iedereen heeft zoveel slechte dingen over Su te zeggen. Tuurlijk hebben de mensen het zwaar. De Nederlandse mensen uit Suriname, van Nederland naar Suriname hebben het ook zwaar, maar het is te doen. Dat vind ik, is mijn mening. Dus ga kijken en enjoy. Ik heb 4 weken winst van de vaart toch genoten. En ben je daar op vakantie geweest? Nee. Mijn vader is uitgezaaide prostaatkanker. Dus ik ben zaken gaan regelen voor hem. Weet je, het erf, begrafenisdingen. En als het zover is, ik heb voor mezelf afscheid genomen, maar als het zover is ga ik een weekje om hem te cremeren en dan kom ik weer terug. Dus, Okay. Dus echt vakantie heb ik niet genomen, maar dat neem ik wel. Hij krijgt hele goede zorg. Er is een dame die op hem let, ziekenhuis, die kan niks meer voor hem doen. En die zeggen ook, thuis is beter zorg, want het ziekenhuis heeft het te druk om hem te letten en hem te verzorgen. Maar ik als dochter heb mijn vader verzorgd. Hij lijdt heel veel pijn, weet je, de hele dag overgeven, plassen de hele dag, weet je, dus... Hij heeft wel goede medicatie daar. Ik heb heel veel paracetamols gebracht, maar die paracetamols vandaar zijn Chinese dingen, dus dat werkt niet echt. En een po naast zijn bed, hij loopt normaal van Abrabrokkie helemaal naar de stad iedere dag. En nu is het 7 stappen kan die man maken. Dus, maar ze zeggen, als je ouder bent, want hij moet 89 worden, dan kan het langer duren. Op jongere leeftijd zou hij er eigenlijk al geweest zijn. Maar ik hoop dat hij 89 nog haalt, dan ga ik weer. Ja, nee. Hij lijdt wel pijn en dat is vervelend. Nee. Er zijn helemaal geen enkele morfinepleisters. Het is er, maar je moet voor alles moet je natuurlijk betalen. Hij komt uit Nederland, hij is daar met vervroegd pensioen. Dus het is meteen betalen, hij kan het betalen, daar gaat het niet om.
Maar je wordt er ook doodziek van. Ja, ja. Weet je, het zijn Chinese dingen, het zijn geen producten uit Nederland. Ja. Dus het is lijden. Ik zie hem lijden en dat doet me heel erg pijn. Wat zou er volgens jou moeten gebeuren om dat te verbeteren? Heel veel medicatie uit Nederland of Amerika en niet die Chinese rommel. Want de paracetamol, ja, het is net snoep. Het helpt niet. Het verzacht, maar het doet, nee. De werkzame Sterker middelen meten. Okay. Ja. Dus in plaats van die 3 milligram, gewoon 500 milligram. Nou ja, ik heb hem 1000. Ja, dat nog weet je, en dan krijgt hij er 6 op een dag. Ja. Want 300 werkt niet. Nee, werkt echt niet. En het is jammer, weet je. En dat zeg ik, als je uit Nederland komt, moet je dokken. En de mensen daar, ja, dan helpen ze je niet. Maar de mensen die daar wonen, hebben die wel de zorg die ze eigenlijk nodig hebben? Het is de familie die op je let, hè. Weet je, de kruiden op het erf, dat soort dingen. Dus de staat is eigenlijk onzichtbaar? Nee, ik hoop dat het nu wat beter zal gaan. Maar we blijven hopen. Meer dan dat kunnen we niet doen. En mijn vader zegt altijd, ik geef inhoud aan mijn leven. En dat vind ik altijd mooi, want iedere zondag praten we. En ik geef ook inhoud aan mijn leven. En dat moet iedereen doen, maar ook samen. Wees lief voor elkaar. Dat vind ik een hele mooie afsluiter. Ja, wees lief voor elkaar. Dankjewel voor dit gesprek. Lief, social lobby aan iedereen. Wil je nog groeten doen aan mensen in... Aan iedereen, gewoon. Iedereen? Brianna dicht, gewoon. Social lobby uit mijn kleine hartje zeg ik altijd. En enjoy life. Heb geen haatgevoel. Wees lief voor elkaar. Geniet van het leven, want het leven duurt maar even. Want ik ga nu naar foodtruck en morgen is kwakkel en ik ga weer dansen. Enjoy. Ja, de unique stijl. Yes. Mijn eigen creatie. Yes, oké dan. Thank you. Thank you, thank you, thank you. Hallo, ik ben Dennis Rits van Cultuur TV. En wij wilden weten hoe het vandaag met u gaat op deze prachtige zaterdagmiddag op de Blaak. Hartstikke goed. Wij komen uit Schipluiden en wij komen eigenlijk nooit hier. Dus wij zijn samen op de fiets. Vanuit de polder Schipluiden zijn we hier. Zo, primeur dus. Primeur. Hé, wacht even. Zo, en hoe bevalt het tot zover? Leuk. Zeer goed. Ja, leuk. Zeer goed. Gewoon Ja hoor. van alles Lekker te zien. struinen. Ja? Ja, van alles te zien. En hebben jullie En ook mensen kijken. Dat is heel Voor mooi. allerlei verschillende culturen. Dit is de Blaak, hè? Blaakmarkt. Als van ouds was hier van... Ja, vroeger had je het spoor. Ja. Ja. Een klein stukje geschiedenis. Je had hier vroeger een spoor dat liep boven de grond. Oké. En het ging daar naartoe, liep daar zo'n stak de Maas over. Kwam vanaf het Centraal Station. In de jaren 80 is dat helemaal verdwenen. Alles is ondergronds. En nu is er een hele mooie, hippe, langwerpige markt van gemaakt. Hartstikke leuk. Dus jullie vallen met je neus in de boter. Helemaal. Daarom. En zo eens in de 3 maanden, 4 maanden, Ja. pakken we het fietsje en dan gaan we hierheen. En dan kom je naar de markt hier. En, Ja. en wat is dan het meest bijzondere wat jullie hier zo meenemen? Allerlei verschillende culturen en allerlei bijzondere kramen. Dat vinden we leuk. Dat is wat Andere we- gerechten. Andere gerechten. Producten. Wat je nooit ziet. Ja? Ja, nee, maar ik ken het hier zo. Ik at frieten op de markt met mijn vader. Mijn vader at dan mosselen en ik kreeg frieten. Ja. Dus voor mij heeft dat een hele sterke herinnering aan. Ja. En je ziet dingen dat wij denken van, joh, weet je, dat is zie je het? bij ons niet. Nee, hè? Wij zitten in Vlaardingen, dus Schiedam. Nee, Schipluiden Ja, zitten wij. Schipluiden. Maar dan heb je dit niet. Nee? Nee. Nee. Nee joh, moet je toch zien. Dat is toch geweldig? Ja, dus de rijkdom van de diversiteit, hè? Ja, Ja. echt. Dat is echt iets... En alle mensen en leven, het leeft hier. En het stroomt, het loopt door elkaar. Het loopt Ja. door elkaar, het leeft, reuring, leuk. Is er iets dat je zou willen delen? Iets zou willen delen? Nee, behalve dat ik volgende week oma word en opa. Ja. Dus ja, Dat. Dat is het delen waard, toch? dat is het Dat is hele het waard. hele Ja, waard. dat is zeker Nou, waar. wel gefeliciteerd. Dankjewel. De eerste keer? De eerste keer. kleinkind. Ja. Het eerste kleinkind? Ja. Oké. Dus, Dus. daar zijn wij vol van. Jullie kijken er naar uit. Wij Ja. kijken er naar uit. Oké dan. Zeker Dus waar. eigenlijk dat. Ja. En voor de rest genieten we lekker. En dus jullie gaan nu... Richting de fiets. Richting de jullie gaan dan weer terug. Ja, we gaan richting dan helemaal naar... Ja, waar staat hij? Ja, bij de Mediamarkt daarvoor. Bij de Mediamarkt. Oh, Ja, Ja, nog een stukje lopen. stukje Ja, lopen. dat komt wel goed. Ja. Hey, ik wens jullie een hele fijne dag Dankjewel. verder. Dankjewel. Namens Cultuur TV. Dankjewel. Zijn er mensen die jullie nog eens zouden willen groeten?
Want dit wordt weer wereldwijd bekeken, hè? Onze zoon en schoondochter en voor de rest... Iedereen. De groeten. Niet van het leven, want het duurt maar even. Zo is het. Dankjewel, mooie afsluiting. Zo is het. Hey, fijne dag. Ja? Cultuur TV hier. Goedemiddag. Man. Goedemiddag. Maar u bent in Rotterdam nu dan? Ja, ik ben in Rotterdam, maar ik kom uit Apeldoorn. Maar hoe kan ik het zin aan tongen, hè? No problem. Met hoe kan ik het zin aan tongen? Oké. I go rustig, Favono. Jawel, rustig. Met koolipjes ai. Mijn beleid aan naar Rotterdam, dus. En ik heb bezoek uit Suriname, dus. Dus Suriname, ja. Wat niks meer. Nee, dat is mijn vrouw. En die andere achter is mijn nicht. En mijn broer, Alangawandappen. Oké dan. Ja, maar dat is zijn maar toch. De tooi heeft dat kan. Maar zo tooi me dan net niet meer passen dan migo uku, migo onti, migo koi. Voor vakantiegangers is het leuk, maar voor de mensen die daar wonen is het één groot zootje ellende. Ja toch, Akondepina. Politiek fok op helemaal. Maakt niet uit wie aan de regering komt. Het zit en blijft een grote boevenbende. Dat is mijn mening hoor. Oké, dan. Ja, dan nee, want vanaf 1980 is het alleen maar achteruit gegaan, is nooit vooruit. Hopelijk gaat het nu een beetje beter, maar Mila sa hoop. Stay positive. Ja. Stay positive. Ja, maar ik bedoel, als je er 50 jaar aan kijkt en niks nepsa, dan vergeven men dat je niet zo. Even, maar dan nog. Huh? Stay positive. Ja, no. Ik kan ook maar op hoop. Nee. Kijk, als je dezelfde groep terugzet die het land vernietigd heeft, dan kan je niks beters verwachten. Maar dit keer is het een vrouw. Ja, maar die vrouw is 10 jaar lang parlementsvoorzitter geweest. En wat heeft ze voor het land gedaan? Zo ver in de schulden gezet. Dus geef ze de kans om het Jawel, laten we hoop hebben. Jawel. En voor de bevolking zou het beter zijn dat wat mij wacht aan oliemoney. Maar de vraag is, waar gaat die oliegeld? En ik hoop dat hij goed afvolgt. Maar dat was het. Okay. Thank you very much. Thank you, Amoen. Goedemiddag, we zijn hier op de Blaakmarkt in Rotterdam. En ik spreek met... Rinja. Goedemiddag, Rinja. Hoe is je dag? Ja, goed. Goed? Ja. Wat heb je gedaan vandaag zo? Nog niks bijzonders, maar een beetje lopen voor mijn lichaam. Want ik was wel een beetje ziek. Oh, wat had je? Hoofdpijn. Dus? Stress zo. Oh, stress, spanning. Ja. Dus dat loop je er niet uit? Ja. Dus een wandeling? Een beetje. En dat gaat beter? Ja, dat gaat beter, ja. En waar komt de stress door? Waar is het door ontstaan, denk je? Een beetje om te gaan ontspannen, weet je. Dat zo is. Is er iets dat je met de mensen van Cultuur TV wilt delen? Hoe lang ben je in Nederland? Ik ben pas 4 maanden. 4 maanden? Pas 4 maanden? Uit Suriname. En hoe bevalt Nederland je? Nog wel. Ego? Ja, ego. Ja. Want heb je die zijn dan? Ja. Maar hoe lang je of 5 jaar niet? Ja, daarom ik ga terug gaan. Ben je op vakantie of ga je weer terug? Ik ga terug. Je gaat terug? Ja, ik ga terug. Ja, maar je weet hoe het moeilijk hier is. Ja, maar... Met die papieren. De passie België promotie. Nee. Maar dan... Maar je kan ja? Gewoon? Ja, maar liever terug. Liever terug. Oh, oké. Ja, het is echt moeilijk. Het is een idee. Je moet mensen hebben om je te helpen. Als je niemand hebt om je hier te helpen, dan... Passie dit toch? Ja, passie dit, maar je moet... Je bent geboren onder de Nederlandse vlag, toch? 75 ervoor. Ja, dat is mooi en waar. Ik ben onder een 75 geboren, maar... Ja. Maar wat was de pot vandaag? Want die daar Blaakmarkt op. Bij ons dus aan niet, toch? Lekker eten vandaag. Ciao, Die zoon van me gaat koken. Oh, lekker man. Ja, Ciao, ik weet nog niet. Hij is
Wel uit huis. Dus ik weet niet waar hij gaat koken. Oké, we mogen Suriname niet met Nederland vergelijken, dat mag niet. Maar als je denkt, hier is het lekker. Wat is zo lekker hier in Holland? Alles is lekker, alles is goed, alles is goed. Maar alleen, je moet mensen hebben om je te helpen. Dat is het. Je moet de weg kennen. Maar je kent de weg niet. Ja, die. Ja, ik heb een paar families. Ze willen me helpen, maar je moet ook geld hebben. Maar ja, wie weet, hè? Gaan we het nog goed. We zijn vandaag lekker op de markt. Ja, genieten. Ja, dankjewel. Mensen in Suriname zijn wat takodi. Wel, mijn kinderen, Uguela, Denzel, Stephanie en mijn hele familie. Dank dat je voor de kamer hebt gehoord. Ja, dankjewel. Ja. En ik hoop dat het je lukt voor je. Ja. Dank je. Jawel, dankjewel. Ja, goedemiddag, Kulturu TV. Mag ik vragen hoe u heet? Floor. Floor, goedemiddag Floor. Welkom op de markt in Rotterdam, op de Blaak. Ik wilde vragen, hoe gaat het met u? Met mij gaat prima. Je gaat het prima? Helemaal goed. Ja? Ja. Vertel, hoe komt dat dan? Omdat ik ben gepensioneerd. Ik doe niets meer. Ik loop. Ik doe mijn boodschappen doen. En ik ben gezond. Oké, je bent gepensioneerd. En wat deed je voor werk vroeger? Ik was AWTK, werktuigkundig voor een bagerscheep. Oké, en hoe lang heb je dat gedaan? Heel mijn leven. Heel je leven. En hoe lang ben je in Nederland? Bijna 60 jaar. 60 jaar dan. En dan kom je vandaan? Cabo Verde. Cabo Verde, oké dan. Ja. En je bent 60 jaar, oké. Ik ben even snel aan het rekenen hoe oud ongeveer. Ja. 75. Leeftijd, ja. En wat ga je vandaag koken? Want je bent op de markt. Ik ga vandaag niks koken. Ik kom alleen even kijken, omdat ik heb gisteren te veel eten klaargemaakt. Blijf er veel over, eet ik vanavond. Oké dan. Dus, en dat doe je vaak, voor 2 dagen koken? Ja, ik doe het vaak, ja. Ik doe het vaak. Ik doe heel vaak. Dus, en wat kookt u dan zo? Van alles en nog wat. Nederlands eten, Caverdiaans eten, Portugees eten, alles. En wat is er een specifiek gerecht op Cabo Verde? Cachupa. Cachupa. En wat is cachupa? Cachupa is mais met varkensvlees en bonen en alle soorten bonen. Maakt niet uit. Maakt niet uit. Ja? En zo doen we het. En dat alles bij elkaar? Of? Alles bij elkaar, ja. Okay, de varkenspootjes en al. Varkensstart ook, gaat er alles in. Uien erbij, knoflook erbij? Alles. Okay, ja. De Caverdiaans is een mix van alles. Wij eten van alles, laat me eerlijk vertellen. Oké. Dus, dan gaat u nog eens terug naar Cabo Verde? Ik ga terug naar Cabo Verde. Nou, gewoon op vakantie. Ja. Mijn leven is nou hier in Nederland. Ik ga niet leven in Cabo Verde. Ik ga alleen op vakantie en dan kom ik gauw terug. Dus, en hoe bevalt het gepensioneerde leven? Nou, ideaal man. Ja? Ideaal. Het kan niet beter. Had het 10 jaar eerder moeten zijn. Ja. Wat doet u dan zo door de week? Of een zaterdag als dit? Ik hou van sporten. Ik ga fietsen, ik ga wandelen en boodschappen doen. En zo gaat het. Sporten? Ik sport eigenlijk. Lopen, fietsen. Wandelen? Wandelen, hè. Niet hardlopen, gewoon wandelen. Ja. Joggen? Ja. Dus, want het ziet er ook goed fit uit. Ik probeer mijn best te doen. Onderhoudt het lichaam? Nou, daar hou ik ervan. Ja. Ik ben een beetje ijdel. Ja? Ja, ik ben een beetje ijdel. Vind je dat zelf of zeggen mensen dan? Dat zegt iedereen, omdat ik draag heel mijn leven hoeden. Ik spaar gewoon hoeden en ik ben altijd, zo kleed ik altijd. Ik kan niet anders zeggen dan dat het je heel goed staat. Ja, oké, dankjewel. Dus, dankjewel. Wat mensen ook zeggen, staat je gewoon goed. Ik hou van een complimentje. Ja, goed. Ik hou ook van mensen die zich durven te kleden. Ja, ik durf het wel. Trouwens, ik heb een vrouw, die is voor mij een styliste. Hey, kom eens even hier. Wat voor kleren heb je nou aan? Wat voor soorten? Wat voor sokken? Zo doen mijn vrouw altijd. Oh, ze checkt je, ze controleert je. Ze controleert mij. Ze wil niet dat ze gaat voor Jan van Korten nemen. Nee, dat doet ze niet. En ik luister gewoon.
En ik spaar allemaal de hoeden. Wacht even. En je luistert ook nog eens? Ik luister wel, omdat ze hebben smaak. Ze heeft ook, ja, je waardeert haar smaak ook. Maar weet je wat is zo? Als iemand zegt, je ziet er goed uit, zet mevrouw aan de kant zeggen. Zit er gewoon te genieten. Oké, dat bevestigt u dan, hè? Ja. Huh? Ik denk het niet. Ze vertrouwen mij wel. Zo gaat het. Ja. Maar je bent toch niet zo'n man die... Zeg nog een keer? Je bent toch niet zo'n man die... Nee. Ik ben er gelukkig zo. Oké. Ik ben er gelukkig zo. Nee, even checken. Want... Nou ja, oké, is goed. Nee, ik ben er gelukkig zo. En mag ik vragen hoe je vrouw heet? Connie van Sabben. Connie van Sabben. Ja. Nou, voor mij ben je een gelukkig mens. Ik ben een gelukkig mens. En je geheim is? Volgens mij heb ik geen geheim. Je hebt geen geheim? Volgens mij niet. Ik vertel mevrouw alles. Dus ik heb geen geheim. Nee, het geheim van je geluk. Hoe komt het dat je zo gelukkig bent? Natuurlijk. Want je bent een Kom gelukkig vanzelf. mens. Je straalt... Het komt vanzelf hoor. Je straalt geluk uit. Nee, maar kijk eens hier. Ik heb een leuk pensioen. Ik heb mijn oude. Het is genoeg om te leven. Ik koop alles wat ik wil. Ik spaar hoeden en ik ben gelukkig. Heel goed voor elkaar. Ja, ik heb heel fijn. Ik heb heel mijn leven goed gewerkt. Dus, en wat ga je nu vandaag nog doen op de markt? Ik ben een kabelhouder van traditie. Kijk, misschien zijn we bekende. Maar waar ik woon, zie je niet vaak Caverian. Ik woon in de hoek van Holland. Oh, okay. Dus ik zie niet vaak Caverian. Af en toe een beetje Caverians praten. Ik vind het ideaal. Oké. Ja. Dus je komt ook een beetje om sociaal contact met Cabo? Ik heb heel weinig contact met Caverians. Net als nu. Ik heb nog geen één gezien. Nee? Misschien komen nog meer. En dan euro 5 pak ik gewoon de metro, ga ik lekker naar de hoek. Oh, en dat is ook lekker natuurlijk, die metro. Oh, ideaal. En dat stopt precies bij mij in de deur. Dus ik heb ideaal. Mag u hartelijk dank voor dit gesprek. Wilt u nog iemand de groeten doen? Alle hoek van Holland. Alle mensen uit de hoek. U bedankt. Ja? Dank. Fijne dag. Oké, hoi. Goedemiddag. Welkom op de Blaakmarkt in Rotterdam. Mag ik vragen hoe u heet? Daniela. Goedemiddag, Daniela. Wat brengt jou naar de markt? Eigenlijk mijn moeder, die is op vakantie hier uit Suriname. Oh, uit Suriname. Mevrouw, komt u er alsjeblieft even bij dan. Komt u er alsjeblieft, want uit Suriname, altijd... Sta voor, wat. Ja, ze is op vakantie. Maar ze heeft jaren hier gewoond hoor. Ze heeft altijd hier op de markt, hier. Ze houdt gewoon van de markt. Dus. Begrijpelijk. Mevrouw, hoe lang woont u al in Suriname? Nu 18 jaar. 18 jaar? Ja. En hoe lang bent u nu terug? Vanaf 2006 ben ik teruggegaan. Is ze teruggegaan naar Suriname. Maar ik ben van 1974 ben ik hier komen wonen. Dus ik heb ongeveer zo 33, 34 jaar gewoond. En nu woont u inmiddels weer terug in Suriname? Ja, natuurlijk. En hoe bevalt dat? Ik vind het goed. Het leven is goed in Suriname? Voor mij wel. Oké, voor u wel. Want ik hoor natuurlijk ook andere verhalen. Minder leuke verhalen. Er gaan zoveel verhalen. Maar ja, als mens moet je wat maken van het leven, toch? Je kan niet gaan zitten wachten en je handen optillen van kijk, hier ben ik. Je moet je dingen doen. U bent ondernemend. Ja. Daar hou ik van. Ik hou van een positieve insteek, positieve levensinstelling. Want u zegt je moet er wat van maken. En wat heeft u gedaan in het leven zo? Nou, hier heb ik gewoon gewerkt. En in Suriname heb ik geplant. Tot nu toe. Ik plant nog steeds. En wat plant u dan? Groenten, fruit, voor alles. Ja, lekker. Boulanger, peper, alles. Ja. En is dat voor eigen consumptie of is het ook voor de verkoop? Eigen consumptie en verdelen. Oh, u geeft... Ik geef het weg. Ik verkoop niet. Dat is slecht. Dat is baard slecht. Ja. Maar als je goed eet, dan hoef je niet ziek te worden. Het kan gebeuren, dat klopt. Nee. Maar zelf zegt u Suriname is heerlijk. Ja. Want u bent zo lang daar, dus het gaat niet goed. Het gaat mij goed. Ja. En je moet dingen positief bekijken. Hè? Niet steeds het negatieve
Want je trekt het naar je toe eigenlijk. Als je, het gaat niet goed met me, het is niet goed. Of, nee, dan trek je die negatief. Er is een nieuwe regering gekozen. Ja. De vrouwelijke president, de eerste vrouwelijke Ja. president. En hoe ziet u de toekomst? Beter. Beter. Ja. En waar is dat op gebaseerd? Ja, ze is een vrouw wat je, nou ja, ik ben geen NDP'er hoor, dat niet, ik ben van NPS, ik zeg het ook. Maar we moeten de vrouw nu de kans geven. Laten we zien wat, weet je, een moeder blijft een moeder. Een moeder gaat altijd zorgen voor haar kinderen, hoe, in welk dingen dan ook, weet je, wat voor problemen. Dus ik zie haar echt als een moeder nu boven ons. En ze gaat het goed doen, 100%. Dat is een hele positieve insteek, een hele positieve kijk op een hele nieuwe situatie. Ja. Ik hoop ook echt van harte dat ze het beter gaat doen. Ja. En al die mannen die de kans hebben gekregen. Ze hebben de kans gehad. Ze moeten nu samenwerken en ondersteunen en niet denken het is een vrouw, dus zij is daar en ik ben hier, dus ik heb de woord. Nee, we staan gelijk nu. Maar het is ook aan het hele parlement. Hè? Het is dus niet alleen aan die vrouw. Nee, zij heeft steun nodig. Ja, precies. En dat moeten ze doen. Ja. Ze moeten luisteren. Ze zegt dat niet en moeten degene commentaar tegenpartij komen van ja, maar dat je weet hoe mannen kunnen zijn. Doorzetten en ja. Maar dat komt goed. Oké. Ja. Oké. En u bent hier nu op de markt en bent inkoop aan het doen? Of? Nee, gewoon wandelen, gezellig. We zijn aan het kuieren, aan het kijken. Ja, met mijn dochter en mijn kleinkinderen. Waar zijn ze? Want ze zijn een stukje verder gaan staan. En wat heeft u dan zo al beleefd vandaag? Oh, vandaag nog niet zo heel erg veel eigenlijk. We wonen in Dordrecht, dus ik ben vanuit Dordrecht naar hier gekomen. Dus we zijn eigenlijk net aangekomen. Dus nee, dan niet veel meegemaakt. Pak ik jullie op het juiste moment, want er is nog niet zoveel gebeurd. Maar jullie komen helemaal uit Dordrecht. Ja, dat is niet zo ver hoor. Nou, is dat iets wat je vaker doet? Naar hier, naar de markt? Nee, alleen als mijn moeder er is. Nee, alleen als mijn moeder. Ik ga wel eens naar de markt, maar dan ga ik gewoon in Dort. Oké, ja, Dort is ook, daar hebben ze ook een markt, hè? Hey, mag ik jullie hartelijk danken voor dit leuke korte gesprek? Nou. Wie wil je groeten? Tante Stans. Hey Stans. Oh ja. Groetjes Yvonne, Titia, want ik weet dat hun ook kijken. Dus dat is het. Hartelijk dank en ik wens u een hele fijne dag. Jullie allebei. Dankjewel. Oh ja, mag ik vragen hoe je heet? Ik heet Tekla Ense. Tekla, goedemiddag Tekla. Goedemiddag. Welkom op de markt, in de Blaakmarkt in Rotterdam. Ja. Woon je hier in de buurt? Of? Ik woon in Ommoord. Je woont in Ommoord. Oh, dat is een beetje de voorstad van Rotterdam. Ja, het is aan te fietsen. Hey, en hoe is jouw dag vandaag? Op deze mooie geweldig. Zonnige... Ik kom net van mijn dochter vandaan. Die heeft sinds 3 weken een zoon gekregen. Dus ik ben daar vanmorgen even naartoe gegaan. En nu via de markt even wat gember ophalen. Want ik ga gemberbier maken natuurlijk. Gemberbier? Dus... Yes, my friend. Dus je houdt van koken? Nou ja, hou ervan. Dit is wel lekker zo in de zomer. Oké dan. En hoe kom je aan het recept dan? Ja... Via oudere dames heb ik die gekregen. Via oudere dames? Ja, en dan heb je altijd het authentieke recept, hè. En hoe lang werk je al met dit recept? Want je hebt het van oudere dames gekregen. Klinkt heel mysterieus, maar ik denk van een jaar of 10. Tantes en via. Een jaar of 10 pas. Oké. En het bevalt? Tuurlijk bevalt het. Iedereen vindt het heerlijk. Mijn buren die willen ook het recept. Dus dat wil ik ze ook wel geven. En wat is het recept als ik vragen mag? Ja, nou, om te beginnen, de juiste hoeveelheden weet je natuurlijk nooit. Maar het gaat erom dat je zeker de essences, dat je daar niet te veel van gebruikt. Want dan proef je zo de chemische rotzooi, weet je wel. Gewoon een beetje van dit en veel suiker natuurlijk. En ananas, dat is het ook wel. Dat je de ananas bij je doet. Ananas bij de gemberbier? Verse ananas. Verse ananas? Verse ananassap haal ik bij Dirk. En dan gewoon ook stukjes verse ananas schijven voor de sier. Okay. Ja.
Masapemba no sheng. Begadoti no sheng na tambumfui ala. Ga ik proberen. Je hebt het verteld, het is opgenomen. Ik ga het zeker proberen. Leuk. Hey, en mag ik vragen, kom je uit Suriname? Mijn ouders zijn in Suriname geboren, ja. En jij bent hier op Aruba geboren. Op Aruba geboren. Ja. En hoe lang ben je al in Nederland? Ik ben al, even kijken, sinds 19, ik ben nou zo al ook te verrekenen. Ik ben 61 jaar in Nederland, ik ben nu 63. Ja. Wij zijn in 1963. Ja. Nee, mijn vader is in 64 naar Nederland gekomen. Toen was ik 2 jaar. Ja. En, dat is lange tijd. Je hebt het zien veranderen. Dus. Ik heb het zien veranderen, ja. En waar ben je opgegroeid in Nederland? Hier in Kralingen. In Kralingen? Oh, gewoon in Rotterdam, Kralingen. Ja. Kun je het niet horen dan? Ja, nee, ik hoor het hoor. Oké. Wat wil je nog meer weten? De veranderingen. Welke veranderingen? Ja, wat zijn de veranderingen die jou opvallen in de afgelopen 50 jaar bijvoorbeeld? Ik vind het groot. Ja. Nou, het is meer multicultureel. Dat vind ik wel heel fijn. Want toen wij kwamen waren er helemaal geen toko's of zo. En dat er nu, wat openlijker gesproken wordt over dingen die je vroeger maar voor lief nam. Zo van, we zullen maar niks zeggen, want de eerste generatie ouders, onze ouders, die kwamen met grote gezinnen. Dus dan heb je het al druk genoeg met het voeden van de monden. Dus dan ga je niet nog eens een keertje je boos maken om bepaalde issues die zich om zich heen afspelen. Maar onze generatie kinderen, die zich wat meer gelijkwaardig voelen, mag ik dat zo zeggen, die trekken hun mond open. Mijn dochter is bijvoorbeeld mondiger. Mondiger, ze zijn mondiger inderdaad. Onze ouders waren niet mondig. Nee, niet naar buiten toe. En dat snap ik ook wel, want de slavernij is slechts 160 jaar geleden afgeschaft. Nou, dat is helemaal niks natuurlijk. Toen ik net geboren was het slechts 100 jaar geleden afgeschaft. En ik was altijd heel erg druk bezig om van alles te doen en zo, om maar de tijd in te halen. En toen zei een professor tegen mij, Thekla, doe rustig aan. De slavernij is slechts 150 jaar, nee 140 jaar was het toen. 140 jaar geleden afgeschaft. Doe rustig aan, het komt goed, het komt wel. Geniet ook en doe rustig. Dat was wel een eye-opener, want ongeletterd krijg je een hoop mee natuurlijk, hè? Ja. Zoals? Nou, dat je het gevoel hebt dat je harder moet lopen dan je leeftijdsgenoten, hogere cijfers moet halen, beter moet scoren. Maar daardoor kweek je wel een dikkere huid en kan je inderdaad ook heel veel hebben natuurlijk. Ja. Ik tenminste wel. Ja, maar het is wel de manier. Het is wel de manier en daardoor tel je je zegeningen en dat wordt alleen maar meer. Ja. Je moet wat meer langer door de zure appel heen kunnen bijten. Ja, maar het resultaat is er. En dat dikke huidje is alleen maar een plus, hè? Ja, tuurlijk is het plus. Het is goud. Want je weet wat Hans Steven gezegd heeft. Een beetje eelt erop en de weerstand verdubbelt. Ah, heel goed, heel goed, heel goed. Het rechtvaardigt nog niet het gedrag van de wereld, maar het sterkt je wel. Maar jezelf sterk maken, dat is is altijd in je eigen dat voordeel. Is altijd in je eigen voordeel. Je kunt dan denken van, ik moet harder werken. Maar ook dat is in je voordeel. En dat was zeker in mijn voordeel, want man. Nu ben jij 4 stappen verder dan... Zeker weten, zeker. Inderdaad. Ik vind het gewoon, tegenwind doet een vlieger stijgen. Hè? Dus ik ben gezegend. Geweldige uitspraak. En parels groeien in de modder. Ja. We zijn Black Pearls, geweldig. Ja. Dus nee, het is goed. God is goed. Ja, je geloof is een middel, is een handvat om door deze tijd te komen. En misschien dat ik daarom opval en straal, maar ik voel me goed zoals ik ben. Elke dag weer. Dankjewel. Ja. En mag ik vragen, hoe ziet de rest van je dag eruit? Hoe ziet de rest van mijn dag eruit? Ik moest eventjes batterijtjes halen. Ik loop even snel een rondje en dan ga ik weer terug, want vanavond krijg ik buren te eten. Dus ik moet gewoon bij tijd thuis zijn. Dan wens ik je een hele fijne dag. Dankjewel. Dank je voor het hele prettige gesprek. Ja, het gaat jou goed? Dankjewel. Gaat het goed? Dat doe ik sowieso. En ik tel zeker mijn zegeningen. Ja, en laat de offers van onze ouders, voorouders, de moeite waard zijn geweest. Oh. We kijken niet achterom, we weten wat er gebeurd is, maar we kijken voor... We lopen door, Door, juist. Ja, en ze zijn bij me.
En ze zijn altijd bij Wil je nog de groeten doen? Ik doe de groeten aan mijn zus Cornelie, die is ziek. En ja, in gedachten zijn we altijd beide. Daar waar wij niet kunnen zijn, zijn we beide. Ja. Dankjewel. En een fijne dag verder. Dank je. Doei. Ja. Wacht. Oh, daar moet je even wachten. Oh ja. Dat is Thaise-gember. Oh, Thaise-gember. Thaise-gember. Oh. Is het anders dan gewone gember? Dan, Ja, Chinese gist, daar zie ik niks in. Nee? Nee. Dus jullie hebben Thaise gember hier? Ja. Ik probeer met het seizoen mee te werken en goede spullen te leveren. Oké. Chinese gember zit buiten dat er geen smaak aan zit. Ligt het al 2 jaar te slapen ergens in een cel. En dan wordt het opgewakt met gif. Dus daar doen we niet aan mee. Doen we niet aan. Nee, doen we niet aan. Nou, hartelijk dank. Goedemiddag. Mag ik vragen wat u vandaag gaat koken? Nou, vandaag ga ik radsnapper koken. Met foontje, hè? Ja, die bakmeel, hè? Foontje? Ja. Oké, vertel. Ja, het is gewoon, hè? Foontje, het is een soort meel. Bakmeel. Het is geel. Dat gebruiken we ook heel veel op Antillen, Curaçao. Dus, Ik ken dat lied van Travasi. Foontje. ja. Zelfs Travasi weet het. Jullie weten het niet? Travasi denkt altijd, hè? Ja, en die wassen. Nou. Wassen. Het is natuurlijk voor de mensen. We vragen het voor de mensen. Want wij weten wat foontje is. Nou, foontje, een soort bakmeel toch? Een gele bakmeel. En die bakje? Ja, die bakken het gewoon laten koken. Hè? Laten water eens koken. En dan roeren totdat hij een soort pap, een dikke pap wordt. Ja? En zo haal je het uit de pan. En zet je in die bord. Dus komt helemaal goed. Ja. Ja, ik ken het, ik heb het wel gegeten. Ja. Met vis, met jambo. Jambo ook. Jambo ook, ja. Bruine bonen. Wij zetten suiker erin. Oh. Ik ben in Nederland, de vakantie woon hier. Nee, ik woon hier, joh. Ja. Nou, vanaf 2002 tot 2011 ben ik terug geïmmigreerd. En 2023 ben ik terug geïmmigreerd in Nederland. En wat is daar de reden van? De reden? Nou, mijn vader die is overleden. Die heeft een paar centjes achtergelaten en ik heb de notaris gaan betalen en dergelijke voor zijn centjes. Die man heeft heel hard gewerkt bij Shell en dergelijke. Dus ik moet die dingen gaan regelen. Snap je? En de reden waarom ik terug in Nederland ben, ik hou van Nederland. Ik ben een man van 67 jaar nu. Dus ik ben gepensioneerd, dus ik geniet van mijn pensioen. Ik was ambtenaar, hier werk ik bij Shell, dergelijke. Dus ik geniet van mijn pensioen. Maar je bent gepensioneerd, sommige mensen gaan terug naar hun land met hun pensioen. Nee joh, nee. Ik hou van deze weer. Van Nederland? Van Nederland. En wat speciaal? Ja, die weer, ja, vind ik een beetje koud, een beetje warm en een beetje, weet je, een beetje sneeuwen. Een beetje sneeuw. Nee, ik ga naar Antillen wel, naar Curaçao, met vakantie. Oh, oké. Ja. Maar het politieke klimaat in Nederland, heeft u daar geen last van? Nee joh, nee. Ik heb zelfs goede kennissen die in de politiek zitten. Dus het komt allemaal goed. Maar het is niet zo... Ze kunnen niks doen met mijn pensioenen, hè? Nee, maar... Ik heb 4 pensioenen, dus nog niet. Het komt helemaal goed. Nog niet. Ik ben net zoals Edson. Dat is een goede vriend van mij vanaf we jong waren. Ja. We waren hippie, hè, die tijd, hè, in de jaren 60. Grote afro, dit en dat. Gomesplein heb je van gehoord. En, ja, joh. Die bell-bottoms. Ja, goede tijd. Maar nu gaan we rustig aan, hè. Rustig.
Of leeftijd? Ja. Geen haast. We hebben veel gefeest. Ik kan aan hem vragen. Hè? We hebben... Hij is een beetje verlegen altijd, hè? Snap je? Ik durf. Hij is een beetje verlegen. Ja, we waarderen het dat je met ons wil praten. Wat zei je? We waarderen het dat je met ons wil praten. Ja, dank je. We willen graag je verhaal horen. Ja. Ik heb, mijn naam is Dal. Mijn naam is Sherman Dal. Ik heb familie in Suriname. Ik ken ze niet allemaal. Maar misschien kijken ze. Maar ja, misschien. Misschien Cyril Dal, die was met Bouters die tijd. Ja. Heb je van gehoord, toch? Ja, het was zo'n vakbondsleider. En ik zie in bijna alle 11 kinderen van mij, ik zie, en ik heb het ook sterk, hè. Een soort leidinggevende. Snap je? Ja. Een soort verantwoordelijke dit. Ik heb op een tele een vakbond opgericht voor beveiligingsbeambten. Maar zonder succes, want we hebben een soort... ik had veel mensen, maar ik heb geen koren, man. Dus ik heb... een voorbeeld. Ik moest 400 mensen... Als je 400 leden hebt in een groep, volgens de notaris moet je 201 om CAO, snap je? Onderhandelingen te kunnen voeren. Ja, klopt. Oké, maar je moet 201 leden hebben. Ja, Maar jullie hadden 400 leden? Een voorbeeld, als je een groep hebt en die heeft, ik heb 400 ruim gepakt, hè? Maar je kan ook 200 pakken. Dus zeg maar 101, 1 plus, de helft plus 1. Dan kun je een CAO voor die mensen regelen. Maar ja, die mensen waren, ze hebben een soort, ze zijn een soort bang voor de, ik weet niet. Die ding komt van die slaventijd, hè. Snap je? Ja, een soort bangangst. En ja, ik weet niet, joh. Ik heb het achtergelaten en neem mijn getuigschrift en dergelijke terug naar Nederland. Want, nou, het was niet te doen. Maar er zijn, kijk, ik hou van mijn land, van mijn eiland. Ik hou van alles. Maar die bangangst moeten we... Maar waar komt dat vandaan? Dat is van de slaventijd. Ja, dat is van die slaventijd gedoe en die bang dat ik verloor, ik verlies mijn baan. Nee, dit. Er waren een paar krachtige wel erbij, snap je, maar... Dan moeten ze die verhaal van Tula gaan kijken. Verhaal van Tula en Bajan Karpat en dergelijke, ze moeten daar gaan kijken. Ja. Voorbeeld neem aan Tula. Ja. Want angst is de slechtste raadgever. Angst. Zeker weten. Ik heb veel ondernemende dingen gedaan vroeger. Toen ik van mijn werk afging. Ik verkoop goud, dus sieraden. Ik verkoop kleren. Ik ben tientallen keren op de kampverkoophandel ingeschreven. Snap je? Want ik wil alles. Ik had zelf een kassenbureau opgericht in mijn leven. Hè? Okay. Dus hij weet het, hè? Ja, ik had vele zaken gemaakt. Snap je? Want ik durf. Alles. Juist. Alles wat je doet met een bedoeling, hè? Ja. Overtuigen. Het is een durf. Durf. Dus ik kan het. Wat wil u nu
aan die mensen zeggen wat ze moeten doen? Ja. Als je een doel hebt, ga ervoor. Ga ervoor. Niet zitten janken. Snap je? Ga ervoor, niet zitten janken. Ik heb veel geld verdiend. Ik was een top. Ik was een top. Ik was een topvertegenwoordiger. Weet je wat een topvertegenwoordiger is? Dat je met de 10.000 gulden verdienen met professie, hè? In mijn leven gaat. Dus dat sluit ik. Daarmee gaan we afsluiten. Oké. En wilt u nog de groeten doen aan mensen? Ja, de groeten aan al mijn families. En aan mijn families op Curaçao, in Nederland. Al mijn 11 kinderen. Dat doet u zelf, meneer, hoor. Mijn kleinkinderen, die veel zijn, ze zijn 10. Dus de groetjes. En ze moeten onze tijd. Snap je? Want het is niet makkelijk in Nederland. Nederland is een goede land, wel. Maar je moet altijd op je hoede zijn. Hè? Snap je? Bijna elke dag in Rotterdam hoor je zo ontploft, die deuren. Dit, daar, dit. Snap je? Dus ik ga niet zeggen waar ik nu woon in Nederland, maar Nederland is goed. Maar op je hoede moet je zijn. Bon? Dank u wel. Alsjeblieft. Bon? Bon. Hey, rustig aan. Goedemiddag. Mag ik vragen hoe u heet? Ik ben Basarat. Oké, hoe is uw dag dan? Huh? Hoe is uw dag? Heel goed. Ik ben op de markt en ik verwoon me op de markt. Wat bent u aan het doen? Bent u een inkoop aan het doen? Ja, wat gaat u koken vandaag? Het is niet altijd inkopen. Het is mensen ontmoeten. Dat vind ik heel leuk als ik mensen ontmoet en aan kleine tories praat. Dat vind ik heel goed. Dus de markt is een soort ontmoetingsplaats voor u? Voor mij ja, inderdaad. Want ik heb vanaf ik ben gekomen, ik heb ongeveer 3 mensen ontmoet en het was aardig. Anders zeg ik heb je lang niet gezien. Ja, dat is in de babbeltje. Ik vind het heel leuk tussen de mensen te zijn. Dat vind ik heel goed. En zijn er mensen die u ontmoet heeft, die u iets speciaals heeft verteld? Ja, mensen zeggen altijd, je moet altijd op jezelf opletten. En ja, alles gebeurt met een mens, maar je moet altijd alert blijven. Alert betekent, je moet oppassen met alles wat je doet, welke stappen je neemt op de wereld. De wereld is heel fantastisch, de wereld is gemaakt voor de mensen, maar mensen moeten geen rotzooi doen in de wereld. En dat is, dan moet je soms bang zijn als je in Suriname bijvoorbeeld loopt. Waarom? Omdat elke uur van de nacht bijvoorbeeld, als je op straat daar loopt in Suriname, zie je altijd mensen op straat. Het zijn niet mensen die, ik weet niet, maar dan zie je altijd mensen op straat. Na 3 uur bijvoorbeeld, dan zie je altijd heel veel mensen op bepaalde hoeken. Dan word je soms bang voor. Van die mensen die op die hoeken staan? Ja, toch omdat ik denk, die mensen die drinken alcohol en dergelijke. En die zeggen wat en ze vragen wat ook. En soms voel je een beetje onveilig, ja. Je voelt zich onveilig? Onveilig, ja. 'S Nachts in Suriname? Ja. Omdat de mensen op hoeken staan? Ja, en dan vragen ze wat, een bier bijvoorbeeld. Kijk, soms heb je niet, hè. En is het wel eens gebeurd dat iemand zoiets gevraagd heeft? Ja, dus elke keer als ik in de stad woon, in de stad, er wordt altijd iets gevraagd. Hey, you don't want some gimme? Maar dat is altijd vanaf kleins af. Die ritme is altijd zo. En wat doet u dan? Ja, ik maak mijn portemonnee open
En als ik klein geld heb, heb ik een paar SRD, ik geef dan. Dan zijn ze blij. Maar dat is vaker. Je moet er wel wat geven. Want vandaag ben je zo, en morgen ben je anders. Voelt u zich onveilig daardoor? Want u trekt nee, niet zo onveilig. Maar als je dus ziet mensen op de hoeken, mensen buiten zitten, dan voel je iets anders. Hè, want vroeger had je die dingen niet zo veel dan in Suriname. Je had wel mensen op straat, eenmaal 24 uur. Maar nu is het te veel eigenlijk. Op die hoeken bijvoorbeeld Maagdenstraat, Jurebredestraat, Gravenstraat bijvoorbeeld, waar de bank is. Dan zie je daar elke keer een groep mensen daar zitten. En hoe komt dat, denkt u? Nou, ze hebben ook niks te doen, denk ik. 'S Nachts om 3 uur? Ja, ze zoeken wat in de leven op straat. Want mensen zeggen, alles is op straat. Maar alles op straat moet je ook hosselen, hè. Moet je ook wat doen. Als je niets doet, krijg je ook niks. Ja, toch? Ja. Zo is het. Maar dan zou ik denken dat je dat overdag doet. Ja, in Suriname overdag en nacht is het dus bijna hetzelfde. Ik heb geen verschil in. Want elke uur als je naar de stad gaat bijvoorbeeld, ik ben van Domburg, en dan zie je altijd mensen op straat. Dat heb je overal ter wereld. Hè. Dat heb je overal, Amerika, Nederland ook. Elke keer als je op straat gaat, zie je toch altijd een groep mensen. En dan bent u ook bang van die mensen? Nee, niet altijd. Is het alleen nee. op straat, op de hoeken? Soms heb je maakt een babbeltje met hun bijvoorbeeld. Want wij zijn mensen bij elkaar. Wij moeten niet in die vlak lopen, de discriminatie of zo. Nee. Hij is op straat, het zal wel een reden zijn, toch? En als u zegt dat het erger geworden is, hoe denkt u dat het komt? Erger betekent voor mij, elke keer zie je zoveel mensen middernacht, 2 uur 's nachts, 4 uur 's nachts op straat lopen. Dat bedoel ik. En dat vindt u beangstigend? Nou, kijk, ik ben niet beangstigd, maar je hebt mensen die altijd kijken waar ze lopen. Bijvoorbeeld, dan zie je een groep mensen en soms gaan ze dingen schreeuwen voor jou. Heb je wat voor mij? Soms heb je en soms heb je niet. En als ze naar u schreeuwen, dan pakt u uw portemonnee en dan geeft u... Ja, dat geef ik, ja. Ik ben ook een mens. Misschien kan ik ook zo belanden als hun bijvoorbeeld, toch? Nu? Oh, de politiek nu. Gaan we de politieke... Ja, kijk, ze hebben gewonnen. NDP. En laten we even de kans geven om op de ritme te komen. Er zijn zoveel dingen gebeurd vanaf 1980, toch? Ik hoop dat het goed komt. En een vrouwelijke president nu, zo, ik ben benieuwd. Ik ben echt benieuwd. Waarom? Dat is eigenlijk voor het eerst in Suriname een vrouwelijke president. Laten we kijken, de vruchten die gaat komen. Ik ben blij, ik ben trots. En ik weet, ze gaan hun moeite maken. Er zijn zoveel regeringen gekomen voor dat. Ja. Iedereen zegt, we gaan moeite maken, we gaan dit doen, we gaan dit doen. Maar op het laatst, dan zie je, we maken wel moeite. Maar er zijn veel obstakels. En dat is iets die gaat in Suriname altijd blijven. Wie dan gaat komen. Maar ik hoop dat het nu met de oil en gas Suriname heel vooruit gaat gaan. Dat hopen wij. Misschien ga ik dat niet meer meemaken. Ik ben al bijna 75. Misschien ga ik dat niet meer meemaken. Toch? Misschien u gaat u dat... Dat weet je niet, hè? Dat weet je niet. Dat is een schatting. Voordat hij gaat op de rol komen, daar ben ik misschien al dood. Want het kost bijna 5, 6 jaar om dat in ritme te komen.
Dus dat duurt ook een paar jaren. Hè. Maar laten we hopen dat het gaat gebeuren. Ja, tuurlijk. Sneller Als Surinamer, ik hoop het. Kijk, ik heb bij Suralco gewerkt, 20 jaar. Bij de Powerhouse. Hè. Ik was in de Stuwmeer, bij de krachtcentrale, ook op de Powerhouse van Paranam. Ik heb een ontslag genomen en ben ik hier gekomen. Ik had een goede salaris daar, om eerlijk te zijn. Maar waarom bent u dan hier naartoe gekomen? Omdat er zijn zoveel dingen gebeurd eigenlijk. Zoals? Zoals mijn vrouw wou altijd hier komen. Begrijp je? En mijn schoonvader die wil haar altijd hier. Dus ik zeg, jullie mogen gaan, maar ik ga hier gewoon blijven. Maar toch op het laatste heb ik toch... Want toen de tijd was de kinderen 5 jaar. Dus ik dacht, als zij met die kinderen weggaan, dan ga ik alleen in die huis blijven. Dan word ik helemaal ziek van. En ik heb 3 kinderen. Ja. En nu, ze zijn volwassen, allemaal bijna 50 jaar. Maar dan, die tijd is al voorbij. Maar u gaat niet meer terug? Ik ga elke jaar. Oh, u gaat wel elk jaar terug? Nee, terug niet. Terug niet. Maar elke jaar ga ik in januari, dan blijf ik 3-4 maanden. Ja, dat bedoel ik, ja. Ja, ik ga altijd januari. Soms ga ik eerder zelf. Maar u wilt niet meer wonen daar? Ja, ik wil wonen, ja. Ik wil wonen. Maar permanent? Maar nee, ja, het heeft te maken ook met de AOV van hier. En dan gaan de 2 dingen boksen met elkaar. Je weet, ze gaan je vervolgen helemaal in Suriname. Hè. Dan heb je ook de kans dat het heel veel problemen krijgt. Dus daarvoor ben ik ook een beetje bang. Ja toch? Je moet eerlijk zijn, maar ik hoop maar niet. Maar kijk, ik ga elke jaar, ik blijf daar 3-4 maanden. Ik vind het zo leuk. Ja toch, eigen huis, je maakt je deur open, je gaat in je huis. Als je iets voor hebt gewerkt bijvoorbeeld, dan ga je voor genieten. Op een eerlijke manier, toch? Dat is alles. Maar als je iets anders gedaan hebt, je kan nooit goed leven in het huis. Jammer. Begrijp je? Ja, dus als ik het even kort samenvat. Uw vrouw heeft bepaald dat u naar Nederland moest komen. Omdat u anders bang was alleen in het huis te blijven. Ja, precies. Nee, niet bang niet. Ik was eigenlijk voor de kinderen. De kinderen waren toen de tijd 5 jaar. Oké. En ik zou de kinderen missen. Oké. Dat was mijn ding. Dan moest ik ontslag nemen bij de Suralco. Ja, u moest niet. U heeft ontslag genomen. Ja, precies. Ik heb 20 jaar daar gewerkt. Om bij uw kinderen te kunnen zijn. Ja, dat was het. Dus het was een moeilijke tijd voor mij. En ik was ook jong toen de tijd. Ja, de liefde van de ouder. Huh? De liefde voor de kinderen. Ja, kijk, die kinderen zijn mijn kinderen. En ik ben trots op de kinderen allemaal. En allemaal zijn werkzaam. Ja, hoe heet uw kinderen? De oudste zoon heet Raoul. De tweede heet Farid. En ik heb 1 dochter, die heet Faria. Ik heb 3 kinderen maar. Ik ben tevreden met mijn kinderen. Echt. Nou, mag ik u hartelijk danken voor dit fijne gesprek. Ja, bedankt. En, wilt u nog mensen groeten in Suriname of hier? Ja, ik wil de familie Wortel groeten. Op Domburg. Familie Wortel. En ik wil Sarif groeten. Er zijn zoveel op Domburg die ik ken. Iedereen groeten van Harun Basaret. Dank u wel. Ja, is goed. Goedemiddag, dames en heren. Dit was het dan weer. Cultuur TV. Vanuit Rotterdam. Op de Blaak. Op de Grote Markt. Als u verhalen heeft waarvan u denkt dat ze de moeite waard zijn om te worden gehoord, laat het ons weten. Het telefoonnummer is hieronder in beeld. U kunt bellen. U kunt ook mailen naar info@culturutv.com. Dank u wel. En als u ons wilt blijven volgen en blijven steunen,
dan kan dat natuurlijk altijd. Abonneer u op YouTube en volg ons op TikTok of op Insta. Facebook niet te vergeten en alle andere social media kanalen. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat we onheilig staan. Mr. Pebble Banger. Prophetessa Productions. I don't know you, what the fuck you won't say to me. I'm telling you, don't play with me. You'll get body on the ground, it's okay with me. I make examples so niggas don't play with me. You'll get I make the bed rock like I'm on a yacht. Shit, citation, ting quick, lick my cockpit. Times money, check my tourbillon movement. I'm rich, bitch. I say move, you get the move. Ook to this jari na grang fosten kotodansi fu differenti rutu. Oteng zonde 3 Augustus na ini Vipranasi, Bankwerkerstraat 9 Rotterdam. Mist deze unieke ervaring van cultuur, muziek en mode niet. Een kotoshow van Naomi van Koten uit Suriname. Koluku mooi prodo missie nanga mooi prodo Aisa. Wie wint de titel? Tante Mea ode ook toe aanwezig. Helen Meinals is uw gastvrouw. Poku ode fu. Arki tori. Master Kaseko. Big time. Op maat. Pasensi familie en Esse en Friends. Surinaamse gerechten van Sweet Suripatu. Tickets verkrijgbaar via www.ticketkantoor.nl/shop
Grand Gala. Ook op de Bankwerkerstraat 7 tot 9 van dinsdag tot en met vrijdag tussen 12 uur en 5 uur 's middags. En kaarten ook bij Fred Culturo Shop. Early Bird tickets 17,50. Op is op, daarna 25 euro. Inloop 2 uur 's middags, aanvang 3 uur tot 12:30 's nachts. Na Vosteng Grand Gala 2025 Cotodansi, zondag 3 augustus, let wel, op de Bankwerkerstraat 7 Rotterdam.